Met een lekker vlot muziekje waar het van de morgen uiteen zet, met een mond vol spultjes over wetterwetenschap en techniek. Ben leren ze in de wei niet te denken over het tekwart on wetter en alle problemen die daarmee geer hingen. Er is te weinig water in de wereld en je kan water gebruiken om voedsel te maken, je kan water gebruiken om het te drinken en je kan water gebruiken om er energie van te maken. En hoe kan je nu het water eerlijk verdelen over voedsel, drinken en energie? En daar gaat het eigenlijk over. Hoe kan je nu een stad bouwen die bijvoorbeeld weinig water gebruikt? De BN vermijdt je harentieren, maar de meesten weten nog net correct hoe het nou zit met dat wetter. Ik weet alleen dat je kunt gebruiken voor wc, douche. Maar ik ben nooit mee bezig geweest en ik vind het best wel interessant hier. Dat er heel weinig op de aarde was, dat wist ik niet. Als er geen water is, dan bestaat het leven ook niet. Dus je maakt het er goed op passen? Ja, heel goed te passen, ja. Voor een periode van 2 weken krijgen zo'n 100 leerlingen uit Friesland de kans om op het terrein van wetsers kennis te maken met wetterwetenschap en techniek. En de hoop is dat gewoon van haar nazen, wat ze wat ouder binnen, een studie in deze richting kiezen zullen.